Rodolfo Fonseca. Dit is Indonesia Airport. Indonesia Airport, Jakarta. Was zijn in maart 2024. Maart, ja, maart 2024. Rodolfo Fonseca. Dit is de airport van Jakarta. En Jakarta heeft 3 airporten. Terminal 1, Terminal 2 en Terminal 3. Dus Jakarta abi 3 terminal, 3 airport. Dit is na Terminal 3. Ama setkong de ma organiseer ja so gevaarlijk. Luku fa airport bigi. Airport bigi gevaarlijk ja luku ja. Echt moderne airport hier zo in Jakarta. Rodolfo Fonseca in maart 2024. Met film Juno. Airport voor Indonesia. Luku om mijn plane sa kaya. Ja sana on the ene minuut wa plane gwa lucht toe. Wa plane sa kakagrong. Luku om mijn vlucht. Lucas schema ja. Lucas schema. Oké, daw gumoro fara. Film airport Juno rondom. Ama bigi airport jasa. Bigi airport jasa Jakarta. Jakarta airport. Echt groot. Dit is Jakarta International Airport. Jakarta. Ja, mensen uit Suriname. Kijk hier zo hoe Indonesië vooruit is gekomen. Door eenheid, saamhorigheid, opleiding, goede opleiding, kennis, techniek, noem maar op. Kijk hier zo. Indonesië. Kijk hier. Kijk, airport van Indonesië. Jakarta. Dit is de airport, internationale airport Indonesia. Kijk hier zo. Hier heb je sigaret. Internationale sigaret hier zo. Van alles wat merken. Hier zo heb je alcohol. Tax-free alcohol hier zo. De matak na wa Muslim kondre. Mana lukudeng. Lukudeng dranken. Lukudeng den sopi na international whisky jaso ay tekuja. International whisky ay tekuja so. Malas at whisky Ballantine. Malas at whisky jara Indonesia. Jakarta Airport. Black Label. Numarop. Ballantine. Oké, dan moet film doen. Afvlieghaven. Dan moet doen zo. We gaan naar de vlieghaven even. Even daar zo filmen. Buiten even filmen. Koluka panorama even. Even naar die plaatsen kijken. Ja. Selamat makan. Ja. Dus lekker eten. Dit zijn die vliegtuigen hier zo. Die vliegtuigen, Singapore Airlines, Emiraten. Dit is de vlieghaven van Jakarta. Kijk hier. Het is echt groot hoor. Echt groot, internationaal. Echt grote vlieghaven hier. Maar een beetje gevaarlijk. Het is echt groot.
Van mijn biggie gevaarlijk. Hele grote vlieghaven hier. Het is de Emiraten Dubai. Dubai Air. Singapore. Prachtige vlieghaven hier hoor. Prachtig, prachtig. Het is een prachtige vlieghaven hier. We gaan een stukje verder. Heel moderne vlieghaven hier zo. Echt modern. We gaan een stukje verder. Een paar mooie dames hier. We gaan verder, verder. Goedemorgen Farah. Airport Jakarta. Echt moderne vlieghaven hier zo hoor. Echt modern. Moderne vlieghaven hier in Jakarta. Jakarta, Indonesia. Jakarta, hoofdstad van Indonesië. Mooie airport hier zo in Indonesië. Jakarta Airport. Hier heb je ook veel restaurants ook hier. Dat neem je in Indonesië, in Azië. Oké, mo film moro Farah Jono. Dus Toyera Airport Indonesia, dat udah tak naam Chinsa nih. Dat is nou kolossaal grote dingen hier zo. Modern. Singapore, oh dit is Singapore. Dit gaat naar Singapore. Singapore Airline. Singapore. Airport is Chamoy Winkri Tuara. Sa lekkere penda hier zo. Penda. Lekkere penda hier zo. Lekkernij hier zo. Vele lekkernij hier zo. Veel lekkernij hier. Dan ga ik een stukje verder filmen. We gaan verder filmen. We gaan verder. Ja, selamat, selamat. Ja, hier is een restaurant. Restaurant, nama restaurant Pad Thai noodles. Nama restaurant Pad Thai. Pad Thai. Een stukje verder. Singapore Airlines hier. Singapore. Lion Airline. Garuda Airline. Daar is buiten van die airport, die vlieghaven. Daar is buiten. Buiten heb je trein, alles, bus, noem maar op. Het is een hele grote vlieghaven hoor. Hele grote vlieghaven hier. Kijk maar hier. Het is echt georganiseerd hier zo. Het is een moderne vlieghaven hier zo. In Jakarta, Indonesië. Jakarta Airport. Het is een hele grote vlieghaven. Modern ook. Echt modern, is groot. Dus midden taki Asari is duidelijk. Taki Malaysia Airport. Geweldig mooi. Modern. Het is Saudi Arabia Airline. Daar heb je Malaysia Airline. Malaysia. De andere zijn die vliegtuigen van Indonesië. Ja. Oké, dan moet beëindigen ja zo. Oké, dan ga ik groeten Ridolfo Fonseca. Airport van Jakarta, Indonesië. Dan ga ik groeten nu. Mooie airport hier zo.
in Indonesia, Jakarta, mooie airport. Daar ga je groeten. Oké, groet iedereen. Iedereen. Met tak alas mo odi sernang alasi pesanamande. Met taku odi Ridolfo Fonseca. Jana Airport voor Jakarta, Indonesia. Met taku odi. Maart 2024. Groetjes Ridolfo Fonseca.